Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over een belangrijke vergadering met minister Schoof, de minister-president van Nederland, in Nederland. Die belangrijke vergadering wordt bijgewoond door Luc Merselina, minister-president van Sint Maarten. Eigenlijk zouden zijn collega's van Aruba en Curaçao, Gilma Pik-Pisas en Maaike Eeman, ook in Nederland zijn. Die hebben besloten hier te blijven in verband met de situatie in de regio. Maar ze hebben wel Merselina gemachtigd om namens hen deel te nemen aan de vergadering. De aanwezigheid in Nederland is er om voor te zorgen dat de veiligheid, perspectieven en prioriteiten van onze landen goed worden vertegenwoordigd. En daarom heeft hij op maandag 8 december, dat is vandaag, een vergadering met Dick Schoof. Dat is de verklaring van Merselina. We weten nog niet wat er uit de vergadering is gekomen. In ieder geval, ja, Maaike Eeman, Pik-Pisas te zeggen, het is nu niet opportun om naar Nederland te gaan, omdat we niet weten wat er gaat gebeuren in de regio. Merselina, die zit er aan de vergadertafel mede namens Aruba en Curaçao. Aardbeving bij Curaçao, dat werd afgelopen zondagavond geregistreerd. Iets voor 10:30 vond er een aardbeving plaats op 55 kilometer van Aruba en 60 kilometer van Curaçao. Bijna in het midden dus. Een aardbeving met een kracht op de schaal van Richter van 4,5. Het lag op een diepte van 10 kilometer, dus in de zee. Er zijn geen registraties van mensen die het gevoeld of gemerkt hebben. Daarvoor was het te ver weg. Maar toch, er zijn vaker aardbevingen in de omgeving. Maar we moeten teruggaan tot 2017 om een aardbeving te zien die zwaarder was dan deze van 4,5 op de schaal van Richter. In 2017 werden er 2 geregistreerd tussen de ABC-eilanden en Venezuela. 1 op de schaal van 4,8 en de andere op 5,8. Zoals u zich wellicht kunt herinneren, werden er toen in verschillende supermarkten schokken gevoeld en vielen rekken met etenswaren om. Nu zijn er dus geen meldingen geweest van mensen of bedrijven die iets van de aardbeving hebben gemerkt. Nog geen oplossing voor Eric's ATV Adventures. Het leek vorige week erop te duiden dat wellicht de overheid en Eric's ATV Adventures tot een oplossing zouden kunnen komen. Het bedrijf moet weg van zijn plaats in Bapor-Quibra, omdat volgens de overheid de grond illegaal wordt gebruikt door het bedrijf. Het leek er even op dat er een akkoord zou kunnen worden gemaakt over een nieuwe terrein, maar de Extra meldt vandaag dat dat niet het geval is. Er is een mediastilte afgekondigd, maar de Extra heeft wel van verschillende medewerkers gehoord dat er op dit moment geen oplossing lijkt te komen. En dat is natuurlijk zorgwekkend. Het bedrijf heeft 17 mensen in dienst en er moet volgens het bedrijf daadwerkelijk iets geregeld worden. En nu lijkt het allemaal koek en ei, maar dat is het volgens Eric's Adventures niet. Speelsteden voor Curaçao bekend. Dat werd afgelopen vrijdag bekendgemaakt. Zoals u allemaal weet, alle voetballiefhebbers hebben het gevolgd. Vrijdag werd duidelijk tegen wie Curaçao moet voetballen op het WK. Dat is tegen Duitsland, Ecuador en Ivoorkust. Zaterdag werd bekend waar en wanneer. Eerste wedstrijd tegen Duitsland, 14 juni om 1 uur 's middags in Houston. 21 juni op een zondag in Kansas City tegen Ecuador om 8 uur 's avonds. En de 25 juni tegen Ivoorkust om 4 uur 's middags. Als we meer wedstrijden willen spelen, moeten we minstens derde worden. Zoals bekend gaan van alle 48 landen de nummers 1 en 2 van de pools automatisch door naar de volgende ronde. En de 8 beste nummers 3. Iedereen die dan doorgaat, die bevindt zich dan in een knock-out fase en die begint met de 16e finales. Dus Curaçao heeft nog enige tijd om zich voor te bereiden. We weten wanneer ze moeten gaan spelen en we zullen ze allemaal toejuichen, want het blijft natuurlijk een hele bijzondere zaak dat Curaçao meedoet aan het WK en we weten niet hoe ver ze het kunnen schoppen. Sint Maarten vraagt $6,5 miljoen voor restauratie van politiebureau. Dat heeft minister-president van Sint Maarten, Luc Merselina, gevraagd aan de demissionair staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Eddy van Maren.
Volgens Mercelina kampt het belangrijkste politiebureau in Philipsburg al lange tijd met lekkages en schimmel. En dat heeft ook gevolgen voor de politiecellen. Zowel het Europees Comité ter Preventie van Foltering als het Europees Hof voor de Rechten van de Mens hebben eerder bezorgdheid geuit over de toestand van de politiecellen. En Mercelina zegt nu dat het lastig is nieuwe mensen aan te nemen, omdat die vanwege de slechte situatie in het politiebureau ook weer snel weggaan. Daarom vraagt hij aan Nederland te helpen met 6,5 miljoen euro om het gebouw aan te pakken. Maar er moet ook worden overwogen om een nieuw politiebureau te bouwen. Marineschip Den Helder terug in Caribisch gebied. We waren nog niet zo lang geleden op bezoek op dit nieuwe schip. En nu is Zijne Majesteit Den Helder teruggekeerd naar het Caribisch deel van het Koninkrijk. Het schip was daar eerder voor warmwaterbeproevingen. Na een tussentijds bezoek aan Norfolk en New York is het bevoorradingsschip opnieuw naar Curaçao gevaren. We zagen het vanochtend al in onze wateren. Het schip blijft langer in het gebied om als het nodig is te kunnen bijdragen aan bevoorrading. En Defensie bekijkt keer op keer of dit passend is als er extra voorzorgsmaatregelen moeten worden genomen gezien de actuele aanleidingen. Tegelijkertijd zegt Defensie, spanningen in de regio vormen op dit moment geen directe dreiging voor de ABC-eilanden, maar we moeten wel voorbereid zijn op alle scenario's. Nieuwe verbinding met Chicago. Zaterdag landde de eerste vlucht van American Airlines vanuit Chicago. Hiermee wordt een nieuwe route geïntroduceerd die de bereikbaarheid van ons eiland vergroot. Dat heeft het Curaçaose Toerismebureau gezegd. American Airlines vliegt al naar Curaçao vanuit Miami en Charlotte. De vlucht vanuit Chicago zal op zaterdagen plaatsvinden. En met deze nieuwe bestemming sluit de vluchten goed aan naar veel steden in de Verenigde Staten. En het Curaçaose Toerismebureau is blij met deze nieuwe verbinding en zegt aan dat het aansluit bij de strategische doelen van Curaçao om verder te groeien op de Amerikaanse markt. Wij gaan even naar een break. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com um tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hobby más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir al website www.extra.cw y participar para Botadén. ¡Suerte! We beginnen op Sint Maarten en we laten u beelden zien van een overval op een juwelier die afgelopen weekend plaatsvond in Mao, het drukke uitgaanscentrum. De overval werd door verschillende mensen die daar aanwezig waren gefilmd. Je ziet vanuit verschillende invalshoeken dat een paar in het zwart geklede mannen met geweld de juwelier binnendringen. Ze slaan de deur open, ze nemen spullen mee en later is zelfs te zien dat ze in een witte auto wegrijden. Maar vooral het feit dat het gewoon tijdens drukke tijden was in Mao, dat heel veel mensen daar dit konden zien, heeft voor heel veel opmerkingen gezorgd in Sint Maarten. Brutaal wordt onder meer genoemd en ook het feit dat de criminelen niet bang zijn dat de politie ze snel te pakken zal krijgen.
Het is nog onduidelijk wie de verantwoordelijk is voor de overval. Maar vooral de onbeschaamdheid van het plegen van een overval met heel veel mensen, heel veel getuigen in de buurt. Ja, dat heeft toch wel heel veel losgemaakt in Sint Maarten. En de minister van Justitie, Nathalie Teckling, heeft ook gereageerd. Zij noemde de smash-and-grab overval in Maho niet alleen een aanval op onze ondernemingen. Het was ook een aanval op de rechtsstaat en op het gevoel van veiligheid dat onze gemeenschap verdient. Ze zegt tegen de daders: jullie zullen worden opgespoord, jullie zullen worden vervolgd en jullie zullen de consequenties ondervinden. Deze daden zijn geen tekenen van lef, het zijn misdrijven en ze zullen worden gestopt. Ze heeft overleg gehad met de korpschef, hoofdofficier van Justitie. Een snelle respons is belangrijk. Het is een directe, onmiddellijke interventie om te zorgen dat alle instanties op één lijn zitten en snel handelen. Zo noemde zij de spoedvergadering in het weekend. Want criminaliteit kan niet door één ministerie alleen worden bestreden. Het vraagt om een reactie van de gehele overheid en de hele gemeenschap. We bieden geen excuses, we nemen maatregelen. Aldus minister Teckling. En dan gaan we naar een interview met Karin Bosman. Zij vertelt over een onderzoek dat is begonnen naar diversiteit en inclusie op de werkvloer. En daarbij wordt speciale aandacht voor neurodiversiteit op de werkvloer gegeven. Het is niet alleen een thema voor Human Resources, maar ook een cruciale voorspeller van sociale en psychologische veiligheid. We zitten in een drukke periode. Mensen voelen heel veel prikkels op het werk. Daar moet ook open over gesproken kunnen worden. Karin Bosman is al jarenlang op Curaçao aanwezig om onderzoeken te doen naar zaken die zich afspelen binnen de werkvloer, op de werkvloer. En dit onderzoek is een van de verschillende onderzoeken die worden gedaan. Mensen die meer informatie willen, kunnen een mailtje sturen naar info@optimacuraçao.com. Karin Bosman, welkom in de studio. We praten regelmatig over een onderwerp wat belangrijk is op Curaçao, wat ook in de afgelopen jaren, mede dankzij jou, veel aandacht krijgt, hè? Human Resources, HR. We hebben de laatste keer dat je hier was over een onderzoek gepraat, maar nu wordt er een nieuw onderzoek, daar zijn jullie mee begonnen. En dat onderzoek is een verdiepend onderzoek naar diversiteit en inclusie. Nou, dat zijn woorden die we niet dagelijks op Curaçao op de werkvloer gebruiken. We lezen er wel over, maar wat is het precies? Nou, het verdiepingsonderzoek wat gaat over diversiteit en inclusie, daarbij zoomen we in op het welzijn van mensen, of je jezelf kunt zijn, op de verschillen die er zijn binnen werkomgevingen en of daarin goed kan worden samengewerkt en of leidinggevende, bestuurders, maar ook HR-medewerkers daar goed oog voor hebben. Dat ze inzicht hebben op het effect wanneer diversiteit en inclusie zeg maar niet goed embedded is in die werkomgeving. En nu wordt gekeken of dat voldoende embedded, of daar voldoende aandacht aan besteed wordt. Juist, ja. We vragen dus aan medewerkers om mee te doen aan dit onderzoek. Om daar beter inzicht in te krijgen, op basis waarvan we weer een analyse kunnen maken wat organisaties vooruit helpt op dit thema. Want je denkt heel snel aan LGBTQ+, bijvoorbeeld, maar er bestaat ook zoiets als neurodiversiteit. Wat is dat? Dat gaat over ons brein, hoe die verschillend van elkaar werkt. En hoe we bijvoorbeeld verschillend reageren op informatie dat we moeten verwerken, prikkels, denk aan dyslexie, ADHD. Er zijn allemaal verschillende vormen die ons brein beïnvloedt, waardoor we verschillen. En dat heeft een effect in die werkomgeving. En specifiek voor de periode waar we nu met z'n allen op afstevenen, dus de feestmaand. December, ja. Juist, ja. Ja. Dus het is helemaal niet raar dat ik soms verbaasd ben dat mijn collega anders op iets reageert dan ik. Nou, precies is dat, ja. Ons brein Dus ik ben niet vreemd, we zijn allemaal anders. Nou ja, daar moet een dieper begrip komen. Hè. Daar hebben we gewoon informatie voor nodig. Ik noem het altijd data. En die data helpt ons om vanuit mildheid, nieuwsgierigheid en ook een stuk kwetsbaarheid met elkaar te kijken. Wat werkt er in ons team, in onze organisatie en op welke manier gaan we daarmee om en communiceren we ook met elkaar. In het verleden werd er gedacht van ja, de werksfeer moet goed zijn en de baas moet niet te streng zijn en moet redelijk zijn. Maar dit gaat ook over hoe collega's met elkaar omgaan. Hè? Dat Zeker. Sommige mensen misschien andere collega's irriteren zonder dat ze het zelf doorhebben. Ja, denk bijvoorbeeld aan uitjes die door een werkgever worden georganiseerd. Niet iedereen heeft zin in dat uitje. Maar vaak hoor je dan, doe even collegiaal, doe niet zo kinderachtig.
Maar als je de hele dag al bezig bent om je te focussen en niet overprikkeld te raken en je moet daarna nog met elkaar op stap, dan kan dat soms echt net de druppel zijn, waardoor er dus ook irritatie gaat ontstaan in een werkomgeving. Daar moet begrip voor zijn. En dat betekent dat wij eigenlijk veel meer met onze medewerkers moeten gaan praten om te kijken wat leeft er, wat speelt er. En dat is in elke omgeving verschillend. In een organisatie met verschillende teams heb je ook subculturen. Dus ook per team kan dat weer verschillen van elkaar. Maar ik kan me voorstellen dat niet in elk bedrijf een werknemer zich prettig voelt door te zeggen dat hij overprikkeld wordt of dat hij te veel prikkels krijgt. Nee, dat klopt. Maar je moet de ruimte krijgen om aan te geven dat je ergens geen behoefte aan hebt en dat daar niet meteen een oordeel aan hangt. En een salarisvermindering. Ja, nee, bijvoorbeeld. Nee, maar ik druk me heel voorzichtig uit. Maar het gaat om het gesprek. Ja. Het gaat om het vertrouwen. En dat vertrouwen begint bij informatie ophalen bij je mensen. En daar echt iets mee doen en het teruggeven. Dat noemen we feed forward. Dus niet feedback, maar feed forward. We laten zien, we vinden het belangrijk dat jij je goed en veilig voelt. En we geven om het welzijn van jou. En in die decembermaand, survival maand noem ik het wel, zie je ook dat al de feestjes, het alcoholgebruik, maar ook de verplichtingen die we hebben om cadeautjes te kopen, financiële druk. Er zijn zoveel verschillende factoren in deze maand die ons welzijn beïnvloeden. Daar mag best wat meer aandacht voor zijn. En nu wordt onderzocht in hoeverre dat al gebeurt op Curaçao. Ja. Wanneer denk je dat het onderzoek is afgerond? We zijn nu 1,5 maand onderweg en ik verwacht in maart dat we de cijfers, de analyse en de conclusie kunnen presenteren. En dat doen we op de gebruikelijke manier, via de media en de SER. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want er is heel veel te doen over de mogelijke gang naar Noorwegen is dat, van de Venezolaanse oppositieleidster Maria Corina Machado. Zij zou daar naartoe willen gaan om de Nobelprijs voor de Vrede op te halen. Aanstaande woensdag zou ze daar dan moeten aankomen, maar de Venezolaanse overheid wil haar geen toestemming geven. Volgens haar is ze dan een fugitive, een vluchteling, als ze daadwerkelijk gaat. Ze zou een voortvluchtige zijn als ze op pad gaat voor de uitreiking, dat zeggen de Venezolaanse autoriteiten. Machado is een van de belangrijkste oppositieleiders en ze heeft de prijs gekregen, de Nobelprijs voor de Vrede. En daarvoor en daarna zich heel kritisch over president Maduro uitgelaten. Om haar te ondersteunen is een Argentijn op straat gegaan. Ze trokken de straat op in de Argentijnse hoofdstad Buenos Aires om hun steun te betuigen aan Machado. Ze heeft gezworen naar Noorwegen te reizen om haar prijs in ontvangst te nemen. En de mensen in Argentinië hebben haar gesteund. En ook in Colombia zijn de mensen de straat op gegaan in Bogota om de steun te betuigen aan Machado. Ze vinden dat zij niet als voortvluchtige beschouwd zou mogen worden door het regime in Venezuela. Maar ze vinden juist dat er daadwerkelijk bescherming aan haar moet worden geboden. Ook maken zich zorgen over een mogelijke Amerikaanse aanval op Venezuela. De manifestanten in Colombia. Dus dat waren 2 onderwerpen waarvoor de mensen op straat gingen. Het is een onderwerp dat heel erg speelt in de regio. We houden het voor u in de gaten. Net zoals al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.